Is zo beter? Je bent mij op zoek, eigenlijk. Zo. Zo beter? Stukken. Ja. Zo, gepoederd en al. Ja. Tussen de trainingen door eventjes snel. Hier. Ja, we trainen normaal gesproken echt 2 keer per dag. En we hebben natuurlijk ook een heel druk programma in de zomer met het nationaal team. Snel maar beginnen dan met de vragen. Lego, Lego. Hoi, hoeveel wedstrijden hebben jullie al gespeeld? Doei. Wow. Oh, hoeveel wedstrijden hebben jullie al gespeeld? Vraag. Nou, voor het Nederlands team heb ik al meer dan 400 wedstrijden gespeeld. Dus dat is wel aardig wat. Jij bent echt wel oude rot, hè? Ik loop al met jij begonnen. Ja. En jij? Ja, ik weet niet. Ik zit volgens mij rond de 250 of zo, denk ik. Ja. Dus ik moet nog even om dat in te halen. Moet je langzaam een volleybal spelen? Groetjes, Manu. Nee. Want hoe lang ben jij? Nee, ik ben 1,75. Ja. Dus dat, in het volleybal is dat klein. Maar ik ben libero. Dus ik heb een ander shirtje aan. Wat laat zien dat ik alleen maar achterin het veld mag. Ik mag niet aan het net, dus ik mag niet aanvallen. En ik ben goed in laag bij de grond zitten. Met een soort stofzuigertje die de bal stofzuiger, ja, dat is wel een beetje de bijnaam. Ja. Ja, klopt. Nee, crawling along the floor. Dus het is niet zo van dat je lang moet zijn om te volleyballen. Het is misschien soms wel makkelijk meegenomen voor bepaalde posities. Ja. Maar het is geen must. Het is niet als je klein bent dat het niet meer mogelijk is. En jij bent de spelverdeelster. Ja, ik ben spelverdeelster. Ik ben 1,84 meter, dus dat is in het volleybal ook niet per se heel lang. En ik geef eigenlijk de setup aan de aanvallers. Dus ik mag per rally uitzoeken wie de bal mag scoren. Dus, jij bepaalt het spel een beetje. Ik bepaal helemaal het spel, ja. Dijkema, 3 meter aanval. Dus je moet mijn vriendin zijn in de team. Ja. Wordt dat ook nog niet aanvalster. Ja. Wie kan het slechtst tegen haar verlies? Wie is het meest ijdel? Wie blijft het langst topvolleybalster? Wie is het felst in het veld? Ik weet niet of ik hier goed van afkom. Maar... Wie is het grappigst? Uitgebreide jel ook. Nou, zullen we hem even doen, de jel? Ja. Bij het Nederlands team hebben. Ja, dat is goed. Let's go. Orange. Hey. Holland. Met een heel team klinkt dit natuurlijk iets beter. Let's go. Orange hebben we met het Nederlands team al jaren. Ja. Echt? Dus er wordt ook gejeld op de achtergrond. Ja. Ze hebben Holland als jel. Ja. Hoe is het om in het Nederlandse volleybalteam te zitten? Ja, ik vind het zelf echt een eer om in het Nederlands volleybalteam te zitten. Ja, maar dat is ook echt het leukste om in Nederland te spelen. Ja? Als iedereen oranje is en het is gewoon één groot gekkenhuis, dan kan je echt, er staat een kippenvel op mijn lijf. Ja. Ja. Ik heb ergens gehoord dat er soms ook wel een beetje gekke fans tussen zitten, of niet? Ja, je hebt ook wel wat gekke fans ertussen zitten. Ik heb bijvoorbeeld een fan in Brazilië en die heeft mijn naam op zijn buik getatoeëerd. Ja, dat vind gewoon ik wel bijzonder. Zo, Laura. Ja, daar staat hier zo op de zijkant Laura Dijkema, mijn handtekening, zeg maar. Ja, dat heb ik nog nooit meegemaakt. En toen ik daar een foto van zag, toen dacht ik echt van, wow, wat is goed. Dit? Ja, die is niet goed. Dat is ook wel een meest bizarre verhaal, denk ik. Jij hebt niet iets wat eraan kan tippen? Nee. Een huwelijksaanzoek of zo? Ja, heb ik wel een keer gehad. Ja, wel, maar toen zat er nog een jongen aan, heel lang geleden. Nee, dat gaat niet tippen aan een tatoeage. Ik ben Eline. En ik ben groot fan van jullie volleybalteam. Hebben jullie nog tips voor de perfecte paas? Groetjes aan het hele team! De beste tip die ik altijd geef is dat je sowieso de bal moet proberen te raken op je onderarmen. Dus hier, ja. Ja. En dat is het makkelijkst als je met je schouders de ik weet niet houding aanneemt. Dus ik weet het niet. Van, ik weet het niet. En dan je armen naar voren. Zal ik een balletje aangooien? We gaan het gewoon proberen. Komt-ie. Nou. Natuurtalent. Zo? Ja, want die raakt het echt goed hier. Klopt het dat je dit al wel voelt, zeg maar, dat het... Ja, dat kan. Als je het niet gewend bent, dan kan je echt... Zijn je armen heel groot? Ja, dat gaat cool hoor. Weet je dat?
Hebben jullie tips dat ze goed als jullie kan worden? Kusjes, Pippa. Pippa, kusje terug. Ga lekker veel trainen. Als je het leuk vindt en je wil wat bereiken, ga vragen of je bij andere teams mee mag trainen. Beetje brutaal zijn dus wel. Ja, denk het wel. Ja, en zorg dat je plezier behoudt. Dus dat het wel altijd leuk blijft. Want dan haal je het makkelijkst.